Saide. Nine, Namarelva. En dit is Pangtori. Hoe zeg je in het Surinaams dat je honger hebt? In tegenstelling tot het hebben van dorst, kan je hier een bepaalde omschrijving wel gebruiken. Ik kom daar straks bij. Eerder heb ik in een video uitgelegd dat wanneer je dorst hebt, je dree watra zegt. Miap dree watra. Je zegt hierbij dus niet watra e kirmi. Dat bestaat niet. Maar in het Surinaams kan je die omschrijving juist wel gebruiken. Een figuratieve omschrijving kan je hiervan gebruiken. Wanneer je dus honger hebt, zeg je mi ap angri. Angri betekent honger. En als je echt wil benadrukken dat je reuze honger hebt, je gaat bijna om van de honger, dan zeg je angri e kirmi of chirmi. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang-tongen te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.